Ik ben heel benieuwd. Laten we gaan beginnen. Het verleden. De slang. Betekent, zoals ik het nu binnenkrijg, aan het vervellen. Dus je was aan het vervellen. En je was bezig met zo goed mogelijk bedenken. Hoe kan ik het beste uit mijn werk halen? En dan, wat betreft waar mijn hart ligt, waar echt mijn hart ligt. En niet alleen denken van, oh, ik wil er geld mee verdienen. Maar echt voelen van, ligt daar mijn hart wel? Daar was je heel erg mee bezig. En daardoor ook aan het vervellen. Om voor jouzelf een mooie toekomst te kunnen gaan leggen. Nou, kaart 2 van het verleden. De doodskist. Als ik het nu zo bekijk, zie ik het meer als afscheid nemen van een aantal banen waarvan je eventueel dat je een gevoel van kreeg van ja, ik word aangenomen of ja, ik ben aangenomen. En dat je toch op een gegeven moment dacht, nee, dit is het niet voor mij. Of dat het universum je zo stuurde, of dat het echt, ja, dat je het zo voelde en dat je het gewoon niet gedaan hebt. De derde kaart van het verleden is de beer, die ligt andersom. Dus in dit geval, qua geld en financiën, werd het natuurlijk best wel moeilijk. Eigenlijk weinig inkomsten, zo niet, haast niet, om het zo maar te zeggen. Dat zou kunnen. En dat is, wel waar je ondersteboven van kan zijn. Ik zou het zo, als ik het zo zelf zo invoel, zou ik denken meer de leidinggevende kant op. Maar ook, meteen als dubbele, geen financiën of weinig financiën in het verleden. De oplossingskaart, dat is dus het midden. Het kindje. Nou, wat zegt het kindje? Normaal staat hij altijd voor groei. En nu zegt hij, wees niet bang om te groeien. Wees niet bang, laat het universum het werk doen. En bedenk je maar dat je, als je het loslaat, komt het allemaal in orde. Dus wel zo, mocht er een kans voordoen en je denkt, ja, daar gaat mijn hart vanuit, neem dan die kans. Want dat zegt het universum ook. We geven jou een aantal kansen. Voelt die kans goed, pak die kans dan ook echt aan. En ga natuurlijk ook wel overal een beetje rondkijken, maar niet meer zo krampachtig als eerst. Dat je, hoe noem ik dat? Iemand zei ooit eens tegen mij, jij bent iemand, jij draaft door de wei. Je galoppeert door de wei. Dus je gaat niet gewoon rustig stapvoets. Nee, jij gaat als een bezetene door die wei heen. En dan kan het universum ook weinig doen, want dan gaat het allemaal veel te snel. En wat te snel gaat, is ook weer niet goed. Dus laat je niet belemmeren in je groei, maar ga er ook niet als een bezetene mee aan de slag. Dus pak die kansen als ze zich voordoen, maar wees daar wel reëel in. En dat je ook een beetje laid back bent. Hebben jullie daar ook last van dat zo'n ding, zo'n kegel het gewoon nooit doet? Ja, dan heb ik een extra defect erin, dus ik hoop dat hij nou wel blijft doen. Gaan we door naar de toekomst wat betreft werk. Het gaat dus over geld. Daar gaat het sowieso over. En het is natuurlijk ook een werkkaart, dus de vissen staan voor geld. Nou, wat zegt het over geld? De muizen. Dus helaas zal het nog even op zich laten wachten, het geld. Dat is op zich wel jammer, maar oké, toch nog meer dat loslaten. En dan komt het boek. Nou, het boek kan zeker staan voor, zeg maar, een nieuw begin. Als je transcribeert zoals ik, dan kan het staan voor dat je dus weer een biografie krijgt of wat dan ook. Kan ook staan voor gewoon voor een contract natuurlijk. Daar kan die ook voor staan. In ieder geval, iets gaat er wel veranderen in de toekomst. Ik ga nu toch nog even weer een reading doen met de mailnummer. Weer de 7 kaarten reading.
of de oplossingsmethode. Dat maakt allemaal niet uit. De een noemt het de 7 kaarten reading, dat zijn natuurlijk 7 kaarten. De ander noemt het de oplossingsmethode, omdat die oplossingskaart in het midden ligt. De winnende man, weer precies hetzelfde. Wat is het thema? Nou, laten we zeggen vriendschap. En wat is je vraag? Nou, de vraag is van, komt er nog een vriendschap bij? Dus komt er nog een vriendschap bij? Meestal leg ik de kaarten zelf voor tussen nu en 3 maanden. Dat kan jij ook doen. Ik zou het niet echt... Ja, kijk, een jaarlegging leg ik natuurlijk voor een jaar, oké. Maar ik hou het meestal een beetje zo kort, want er kunnen allerlei invloeden zijn. En dan worden die kaarten weer anders, weet je wel. Dus doe het gewoon lekker sec en niet zo ver weg als in tijd. Dus voor over nu en 3 maanden. Zeg dat ook even tegen je kaarten, net zo lang weer tot je geschud hebt. Je hebt precies hetzelfde verhaal. Met die vraag in je hoofd en het thema in je hoofd. Nou, dan kan je eigenlijk nog, als je denkt, nou, ik ga nog heel even schudden of kijken of dat ze nog wat krachtiger worden, zodat jij ze beter eruit kan halen. Dan kan je het dus ook op de manier doen die ik dus eigenlijk net zei, maar die ik niet deed. Dus je gaat het zo doen. Je haalt er gewoon de 7 kaarten uit. 3 kaarten voor het verleden. Daar gaan we mee beginnen. Nou, het verleden is dit. En het verleden is dit. En het verleden is dit. Dat zijn dus de 3 kaarten. Doe heel even zo. Dan kunnen jullie makkelijker dus alles bekijken. Zo, doe even zo, dan is het wat makkelijker om te bekijken. Nou, dan ga je door met weer een kaartje eruit pakken voor de oplossingskaart. En dan ga je dus door naar de toekomst, dus tussen nu en 3 maanden. Nou, nog een keertje. Ja. En nog eentje. Nog eentje. Ja, goed. Oké, vriendinnen. Dat is het thema. En wanneer komt er een vriendin bij? Of een vriend? Dat kan natuurlijk ook. Het verleden, daar gaan we. Het anker. Ja, betekent eigenlijk wel dat je op je vriendinnen die je hebt wel kan bouwen. Dat wel. Dat is altijd wel fijn. Nou, hier het kruis. Nou, eigenlijk ook andersom. Dat je in het verleden, nog niet zo lang geleden, zeg maar, ook best wel vriendschappen hebt ontmoet of gehad, of die er nog zijn. Dus dat er niet zo lang geleden bij jou ook nog een vriendschap is gekomen, waar je ook een rotsvast vertrouwen in hebt. Kijk, hij ligt niet zo. Als hij zo ligt, kan hij natuurlijk staan voor spiritualiteit of voor dat het vriendschap is weggevallen. Maar dat is niet aan de orde. Dus het staat echt wel voor dat je eigenlijk niet zo lang geleden ook nog wel een vriendschap hebt gehad. Kaart staat eigenlijk ook voor vertrouwen hebben. Dus vertrouwen hebben in wat er in de toekomst gaat gebeuren. Nou, die kaart zegt weer iets over deze kaart natuurlijk. Dus dat kan. En meestal als ze zo liggen, dan kan het ook echt samen zijn. Nou, de tuin, dat betekent dat je in het verleden ook wel echt naar activiteiten bent gegaan, waar je eventueel ook wel iemand hebt kunnen ontmoeten, of dat het voorzichtig al is aan het gebeuren. Dus dat je eigenlijk een beetje zo al het voorwerk hebt gedaan voor een vriendschap die in de toekomst gaat gebeuren. Dus dat is mooi. De oplossingskaart. Wat kan je doen om te versnellen dat je een vriendschap krijgt? Of nog een vriendschap erbij? Oké, nou eigenlijk zegt het, de vriendschappen die je hebt die niet meer lekker voelen, zou handig zijn om daar even de zeis doorheen te halen, om het zo maar te zeggen. Even te kijken van, past die vriendschappen nog bij me? Heb ik nu alles op een rijtje wat betreft vriendschappen, zodat er ook weer positieve energie kan komen voor een nieuwe vriendschap. Dat zegt hij dus eigenlijk korter met te maken met mensen om je heen waarvan je denkt, nee, dat is toch niet meer aan de orde. Nou, de toekomst. Het schip. Andersom. Goed, nou ja, eigenlijk staat het
voor een soort stilstand. Dus normaal, als hij zo staat, is de omwenteling natuurlijk. Maar hij staat eigenlijk toch gewoon een soort, ja, freeze. Dus voor een stilstand. De heer, dus als vriend, een heer, is op zijn kop. Dus eigenlijk zegt het nee. In deze 3 maanden zou je geen nieuwe vriendschap krijgen. Goed. Ja. De doodskist andersom is voor mij altijd een einde. Dus betekent het ook van nee. De vriendschap zal niet gaan krijgen. Dus dit was de lijn. Tot de volgende keer.